I love you, honey bunny. Everybody be cool, this is a robbery! Hoe zullen we dat broeken maar zalen in de gemeente? Probeer die van me wel wat te leren, probeer die van een man uit Wales wat te leren. Ik denk dat we wel een stal hinten krijgen hebben. We moeten het net al te zacht aanpakken, denk ik. Zo nou en dan moet je gewoon zeggen kennen, jongens, we moeten dit economisch gewoon broeken. Liever zoals ze dat in Wales doen. Gewoon bedrijven helpen om daarmee aan de slag te gaan. Posters in het vrijheidsmaatje, zorg dat het meerwaarde heeft, zorg dat er gewoon mensen nog voorkomen die er gewoon gebruik van maken willen. Heel apart. Wij praten nog heel veel in voorzichtigheid van, misschien is nog een bordje, misschien willen ze een naambordje in het Fries. Ik net onbelangrijk, maar het kan hier gebeuren. Maar dat is meer, ja, een lief begin. Wij als Fries zijn er nou nog correct even te benauwd voor om de dingen gewoon in het Fries te drukken, gewoon eens eigen. Als wij zeggen hier van, het wij zal in het Fries maken, maar daar moet er wel heel gauw Nederlands bij, want we snappen ze net. Is vaak 100%. Vanzelf snappen we het wel. Mensen, ik hoop dat we er nog wat mee dwaan kunnen.